Goedemiddag, dames en heren die in Gennep. We zijn er hartstikke groot op dat we in het allermooiste dorp van gans Limburg mogen optreden. Hey! En we beginnen met een Duits nummer. Hanne, Lore. Wow! Hey! Oh Hanne, Lore. Ich hab mein ganzes Herz an dir verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh Hanne, Lore. Ich hab mein ganzes Herz an dir verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Ich bin der Mann von Meier und bin ein echter Bayer. Ich fühl dich immer best auf den Oktoberfest. Du Dirndl, komm mal hier, ich möchte gern ein Bier. Und wenn sie vor mir stand, verlor ich den Verstand. Oh Hanne, Lore. Ich hab mein ganzes Herz an die verloren. An ein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh Hanne, Lore. Ich hab mein ganzes Herz an die verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Da kommt die hübsche Kleine, sie hat auch schöne Beine, dass so was Schönes gibt. Ich bin gleich ganz verliebt, willst du mal mit mir raus? Ob gleich mit mir nach Haus? Sie sagt, dass das sie kann, ich hab schon einen Mann. Oh Hanne, Lore. Ich hab mein ganzes Herz an die verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh Hanne, Lore. Ich hab mein ganzes Herz an die verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh Schatz, wenn ich dich jetzt nicht kriegen kann, dann such ich mich ein ganzer schöner Mann. Oh Hanne, Lore. Ich hab mein ganzes Herz an dir verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh Hanne, Lore. Ich hab mein ganzes Herz an dir verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Hotzee! We doen nog een Duits nummer erachteraan. Oh ja? Dat jij treuver als je te veel van die dingen hebt gezopen. En door een tuut friet zo vlees achteraan heeft, dan zit ze de dag dan op de pot. En dan gaat het niet goed met die. Halli, hallo! Hey. Ik heb een groot probleem. Als ik de Kette zin. Er zit een flinke Zwieberein. Dat maakt ik ganz niet ein. Ik zat die flinke auf. Dus weet zit op de koof. Dan eine Pulle Bier. Und es passiert mir wieder. Alle Köpfe. Hallo Hardy. Ben aan de Schieterie. Halli, hallo. Ja, ik mag lachen wie een kool. Hallo, Halli. Das ist doch nicht normal. Das interessiert mich nicht. Das ist mir scheißegal.
vertrouwen koop. Ik denk dat geen weer valt. Dan eine Pulle Bier und es passiert nie wieder. Komme! Hallo Harry, ben aan de schiederie. Halli, hallo. Ja, ik mag vlotten wie het loopt. Hallo Harry, dat is toch niet normaal? Das interessiert mich nicht, das ist mir scheißegal. Ich weer door plannen, dat is catastrofaal. Dat gevoelt we zinnen ook al. Maar dan komen we nog een keer. Hallo Harry, ben aan de schiederie. Halli, hallo. Ja, ik mag vlotten wie het wil. Hallo Harry, dat is toch niet normaal? Das interessiert mich nicht, das ist mir scheißegal. Das interessiert mich nicht, das ist mir scheißegal. Richtig. Wat zegt ze? Richtig, man. Ja, hier steekt nog een knuppel onder. Wat moet ik met dat tuikje? Wat is dat? Dat is het weertuikje, Pierre. Het weertuikje? Ja, dat is het weertuik. Ja, Dames en dus- heren, we gaan even lekker sjonkelen, want je zit natuurlijk meug gesprongen. Jos, wacht even. Moest even nippen, even gezondheid. Oh ja, we hebben nog niet gehad die. Ik wil alle van Gennep en omstreken nog een zalig nieuwjaar wensen. Zalig nieuwjaar. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit. Eins, zwei, drei, saufen! Schöne Wasserlaven of wat? We gaan sjonkelen, dames en heren, met de slurren. Oké, even inhaken! Links, rechts! Harry en Lena, die houden een woning. De wens was een huisje met een plataard. Met een veranda en ook een vlieger. Ja, dat had Harry gewoon zelf gemaakt. Maar toen komt crisis, de bank die wil rente. Die hebben een huisje gewoon wegverkocht. Toen hebben ze samen met de rest van de centen een echte kipcaravan van gekocht. Ja, we hebben een sleur voor achter de wagen. We hebben een sleur, dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer te klagen. En ook onze vuurtent, ja die is kans royaal. Nu hebben Harry en Lena een sleurhut. Ze staan op de camping, ja dat is oké. Het is zomervakantie, dat is toch geweldig. Vernemen papier met weer op de wc. Ja, en die rotcenten die hebben we niet nodig. Als er niks loopt, pakt de gennigen af. Het kind dus niet schelen, we zijn zo gelukkig. Ja, we zijn aan ons vrijheid verslaafd. Ja, we hebben een sleur voor achter de wagen. We hebben een sleur, en dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer te klagen. En op onze vuurtent, ja die is kans royaal. Wat kent ze nu leren van Harry en Lena? Ja, vol centen, nee dat brengt geen geluk. Ze willen nooit van hun leven. Nou een opbaksteen en woning terug. Ja, we hebben een sleur voor achter de wagen. We hebben een sleur, en dat is ideaal. We zijn zo gelukkig
en niks meer te klagen. En ook onze vuurtent, ja die is ganz zo ja. Verdoen nog... Goed. Dankjewel. Verdoen nog een. Dat jij nu weer immers de nooit bonnenbiezen gaat. Kent je die? Nee, dat is een... Die hupsen van die lui die gaan nummer op stap en die hebben nooit bonnenbiezen. Dat is ja, maar het nooit gewonnen bij zich. Ja. Daar hebben we een liedje opgemaakt en dat het Blief maar door. Kunnen we nog? Kunnen we nog? Zijn we klaar, joh? Oké. Blief maar door. Ik heb toch een bonnen weer. Oh, wacht even. Ik ga in de vuur zitten. Als je beginnen. Hey! Blief maar door, du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt geen bonnen meer. Hey! Blief maar door, du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt geen bonnen meer. Hey! Du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt zo graag een bonnen meer. Blief maar door, du hebt geen bonnen meer. Hey! En Pierre, wat is best de tekst kwijt? Ik weet het niet meer. Het gaat gewoon da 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 da. Oh ja, 1, 2, 3, 4. Heb je nog die tekst geluisterd? Geweldig, hè? Blief maar door, dat is toch graag een bonnen meer. Gaan we nu doen? We gaan de gehaktbal doen. En Pierre, dan ga je even veel doen wie dat werkt, Pierre. Ja, dames en heren, even opletten. We hebben een moeilijke tekst. Ik heb het even op papier geschreven, dan kan je gewoon mitzingen. Is het allemaal te lezen? Even oefenen. La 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 la. Gehaktbal. Dat is een gehaktbal. En doen we even allemaal samen. La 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 la. Geweldig, hebben we gas. Hey. Hey, hey, hey. Als ik 's morgens wakker ben, dan loop ik naar de koelkast weer. La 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 la. Dan kijk ik in de grote lijn, dan lig alleen een blijtje slijn. La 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 la, gehaktbal. Oh, op mijn vrouw, die ligt nog plat, die had een jas voor nacht gehad. La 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 la, gehaktbal. Hey, doe smalle worden strak, heb stig me geen bal gemaakt. La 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 la, gehaktbal. En nu gaan we allemaal, dames en heren. Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Zonder ballen ken ik niet, daar rammelt mij het gans gebleed. La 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 la, gehaktbal.
de frituur, daar zijn de ballen ook niet duur. La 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 la, gehaktbal. Door mijn pan zag ik een geurt, toen lag ik ook nog op mijn trut. La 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 la, gehaktbal. Ik moet gaan aan de lijn gaan doen, ik zie een tuppen van mijn school. La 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 la, gehaktbal. Gaan we weer allemaal samen? Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Dag meneer, zeg het maar. Goeiedag, wat heb je er allemaal? Ik heb frikandellen, kroketten, Mexicano's, bitterballen, bami-blokken, zeg het maar. Doe me maar een gehaktbal. De huffel in me aan, dat is goed. En hoe allemaal? Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Ja, la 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 la, gehaktbal. Hotzee! Dankjewel. Moeten we nog een doen? Ja. Goed, dan doen we een Polonaise. Wat is Pierre? Wat ben jij te doen? Als je Liesje net zingt en iemand filmt voor mij. Nou, dat is even een onderrondje hier. Wat ga je doen? Hey, die van mij zei, ik luister als een liedje opkomt, nooit zingen. Ja, ja. Zo. Dat is toch ook, ja. Goed, verdoen. Met z'n Pierre. Ik heb toch geen kloot over van stangen met. Ja, dat maakt ook niks uit. Wat gaan we doen? We doen nog een grote Polonaise met Willy. Wat een grote Polonaise, dames en heren. Willy! Hey, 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 hey! Ja, daar is Willy met zijn Willy. Waar is de Willy braaf? Ja, daar is Willy met zijn Willy. En hij vuurt alleen, dus stoot maar op en af. Yo! Yo! De Willy, de wordt jorig, hij wordt al 7 jaar. En midden in de kamer stonden de cadeautjes klaar. Dat biest toen nog een fietsje met wieltjes aan de zee. En als ik dan naar boete keek, kom Willy weer voorbij. Ja, daar is Willy met zijn Willy. Waar is de Willy braaf? Ja, daar is Willy met zijn Willy. En hij vuurt alleen, dus nog maar op en af. Ja, daar is Willy met zijn Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, daar is Willy met zijn Willy. En hij vuurt alleen, dus nog maar op en af. Yo! Yo! Draaien! De Willy wordt al 18, hij wordt nog maar braaf. En toen zag zijn pap nog aan die wieltjes te vanaf. De Willy koos wat buiken, waar je helemaal niet blij. Maar als ik dan nog boete keek, kom Willy weer voorbij. Ja, daar is Willy met zijn Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, daar is Willy met zijn Willy. En hij vuurt alleen, dus stop maar op en af. Ja, daar is Willy met zijn Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, daar is Willy met zijn Willy. En hij vuurt alleen, dus stop maar op en af. Yo! Yo! Geweldig! De Willy wordt
dan dacht ik, het ging niet meer zo goed. Hij koest niet meer goed fietsen en moest op de voet. Toen kreeg je in een rolstoel de leverbatterie. En als ik dan naar boete keek, kom ik niet weer voorbij. Ja, daar is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, daar is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vuurt alleen de straat maar op en aan. En hoe kwam allemaal Bukje? Ja, daar is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is de Willy braaf? Ja, daar is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vuurt alleen de straat maar op en af. En hij vuurt alleen de straat maar op en af. Jongens, ik moet even ik heb even het niet verstaan. Jongens, zeg het nog een keer wat je allemaal wilt. Ja, oh, help. We hebben even een aanvraag of een aanzoek, weet ik wel. Oh, ik moet nog even recht staan. Nou, Amber, je hebt me ooit beloofd, als ik op het podium wil staan, dan zou je gaan trouwen. Dus, felicitaties Joost, je gaat trouwen. Joost, je gaat trouwen. Wie is Joost eigenlijk? Ja, Amber is dus niet in de buurt, dus ze moet smeren. Maar... Oh, dat is goed. Oké. Dus het is een huwelijksaanzoek voor, weet ik wel allemaal. Is het allemaal verstandig, jongens? Begrepen? De gehaktbal is geweest. Dan, geef ze wat terug of moet je helpen of wie heet dat? Wat zeg je? Bamischeef. We hebben alleen maar gehaktballen, man. We hebben alleen maar... Jos, gaan we hier. Wat Dat is trouwens een kip, die kunnen ook vliegen. Kippen. Ga even zitten, want dan kom je niet naar beneden. Banaan. Oké, mannen, opvangen die handel. Goed, vandoor nog één, dames en heren. En dan gaan we daarna een fantastische vastelavond toewensje. We hopen u nog dik te zien. Dankjewel, Janep. En we stoppen met de banaan. Zet hem maar aan. Wow. Geef hem maar één banaan. Geef hem maar één banaan. Oh, hier gaan we! Hey! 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 Wow! Silas gaat citroenen. En ook een meloenen. In appelsien. Zit er veel vitamine. Doe ik het van alles gekregen. Van tomaten en wiegen. Dat is mijn buurvrouw Diaan. Die wil alleen maar banaan. Oh, hier gaan we springen! 1, 2, 3, 4, hey! Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Hey! Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Hey oh, oh hey oh, alleen maar één banaan. Alleen maar één banaan. Hey oh, hey oh, alleen maar één banaan. En gans ze gewoon banaan. Van droeven en peren kreeg ze overal zweren. En van abrikoos kreeg ze jeuken en doos. Gisteren haar geestje, begint ze te kreetje. Komt er echt niet meer aan. Ze wil alleen maar banaan. Oh, hier gaan we weer! 1, 2, 3, 4, hey! Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Hey! Ze wil alleen maar één banaan.
gewoon banaan. Nog een keer. 1, 2, 3, 4, hey! Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Hey! Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Ze wil alleen maar één banaan. Hey, Janet, dankjewel en tot ziens. Dank je.